met de regen. Nou, helder. Omdat het regent. Ik ben al helemaal in de sfeer, man. Echt, dus hij dacht het moment. We doen we elke jaar doen we dit en we vinden het gewoon geweldig. Wij genieten hiervan op en top. Hoe is het nou om mij in hart op paard te wezen? Ja, wel gezellig, maar soms kan ik weer wel een beetje. En waarom dan? Nou ja, soms gaat hij even lekker los. Voor eerst als ze half schamen, dat ze boetje had worden, schamen ze haar nooit. Ik heb wat hier gekregen van mijn vader. Hoe volle? Ja, dat is iets van 15 euro, maar ik in money. 15 euro voor 2 dagen. Ja, Nou, dat wordt wet te drinken, denk ik. ja. Ondanks het weer wel heel lekker hoor. Ja, weet je, we zijn op het fietsje hier naartoe gekomen. Het hoort er gewoon bij. Dat moet gewoon. Maar geen poncho? Nee, we gaan dus het brow doggen zijn we. Gewoon lekker gaan. Gewoon lekker genieten. Het regent, de pannetjes worden nat. Hier doen het jongen. Krijg ik een soort commentaar of reacties op de... Ja, leuk. Ja. Ja, maar mijn vriendin had ruzie, maar die hier mee gewoon. Hoe laat zelfs het meisje van Joen? Wat is de planning? Om 1 uur. 1 uur en dan weer naar bed, hè? Ja, zeker. Mooi werkje? Nee. Dus kijk, ik werk je 10 pas weg. Dus het hele weekend naar Oerom. Tuurlijk. Dus kijk. Nou, net let. Wat is de planning? Want ik vind niks, ik vind het net mooi waar. Nee. Geen afterparty thuis? Nee, Nee, oké. Wat ga je doen? lekker met de kachel. Een badskip voor de mensen die er nog net binnen. Dom, dat was het eerder wezen met de kaart, maar het wie er ook, dus ik kan er niks voor zeggen. We komen in een paraplu mee.